Sinterklaas trof het jood bij us, want we hier droeg waar. Wat de zinnenkamer op plakken zelfs bij. Net overal in de provincie. En de zinnen, die had het moeilijk dreig. Maar ik verwacht ze morgen nog wel zinnen. En ik ga een paar waskogingen voor het verkeer. Dat had te krijgen met wien en met wetter. Joen en vannacht. Ja, staat er gewoon rein en het ruint soms stevig. Temperaturen vannacht, ik denk zo om bij de 8 of de 9 graden in. En de wind, die houdt het weer eens even aan. Die krimpt eerst naar het zuidesten, letter zuid-zuidwest, onheljend hut in het kust- en watergebied, krijgt zo'n rond 8. Heel trouwens ik van de IJsselmar. En dan morgen, we beginnen met rein, soms ruint het stevig, maar in de midden staan er gewoon vanuit het westen wij het droege waar en de zinnen kunnen nog even terugbrengen. Jawel, de zinnen kunnen er nog even bij komen. Temperaturen morgen zo tussen de 11 en de 13 graden. Maar dan de wind, die komt uit west-zuidwest-waai, krijgt er rond de huttewind in het kust- en watergebied. Maar dat zou ik zomaar eens een keer wat meer willen kennen. Dus toch wel even rekening houden met windsteden. Dan zetten we terug naar het fruitjoch en dan kan ik kwart wijzen. Manje, tiesje, waasje. 3 dagen op een richtje maar droeg waar. De zinnen er regelmatig bij. 10 graden op manje, 9 op tiesje en 8 op waasje. En de nachten worden kouder, maar kans op frost aan de groen. Nog even een waskoging voor het verkeer. We moeten rekening houden, joen, vannacht en morgen met miszicht terug rein en rekening houden met windsteden. We moeten manje, maar weer even in het waarsje.